De eerste kermis van de gemeente Venray werd gehouden in IJsselstein. Kermisexploitant Willy Sterenberg van Ster Events blikt terug op het dorpsfeest. Goed, prima eigenlijk. Gisteren wel wat rustiger. Maar ja, er is geen randprogramma, weinig reclame gemaakt natuurlijk. Ik heb geen aantrekkingskracht vanuit de regio. Maar het weekend is eigenlijk heel goed verlopen eigenlijk. Ik zie wel bordjes hangen. Er zijn wel maatregelen genomen om het goed te kunnen laten verlopen hier. Ja, aan de ene kant heb je natuurlijk niet zo'n hele zware toeloop. Hè, want we praten over IJsselstein. Hè. Wij hebben natuurlijk gewoon onze maatregelen van handen schoonmaken en afstand houden. Geluidjes op de installatie. Pijltjes, crowdcontrole is hier niet van toepassing en looproutes ook niet. Daar is het gewoon te ruim voor opgezet. Maar het gaat goed. En je moet niet vergeten dat denk ik 90% onder de 18 is. Dus uitstekend te beheersen? Dit is makkelijk. De dorpskermis zijn goed te beheersen, ja. Je kan elke dag komen kijken. Er is nooit een vraag van, is dit wel veilig? Nee, dat is goed te doen. Ja. Blij dat jullie weer aan de gang kunnen in de gemeente Venray. Zeker wel. We hebben toevallig ook een opening gehad hier zo. En iedereen is geweest ook. En, dit is de eerste kermis van de gemeente Venray. En we zijn wel blij dat we weer open kunnen. Ja. Na zoveel maanden. Ja, we staan hier voor de botsautobaan, jouw botsautobaan. Spiksplinternieuw, maar hij draait dit weekend pas voor het eerst. Ja, klopt. Ja. Ik heb hem in november opgehaald en hij zou in maart dan de eerste kermis draaien. Maar ik zat eigenlijk op punten weg te rijden en toen kregen we zondagavond te horen van Rutte dat het niet goed ging. En maandag kreeg ik de telefoon van kermis gaat niet door. Dus, en daarna is alles vanaf eind juni kwam er weer een beetje positieve verbetering in. Hebben toch nog een paar weken geduurd. Met als resultaat dat we nou hier toch kunnen beginnen. Weliswaar wat later, maar goed. Het begin is er en nou kunnen we vanuit hier gewoon verder. Ja, want hoe zijn die afgelopen maanden geweest voor jullie? Saai. Heel saai. Het valt niet mee om in zomers in één keer thuis te zijn. Maar heel leven altijd onderweg. En alle kermissen en heel raar met Koningsdag om 8 uur op de bank te leggen, tv te kijken en Pinksteren en Hemelvaart. En dat is heel apart. Ja, voor ons wel in ieder geval. Ja, maar goed nieuws voor de mensen in Venray. Alle dorpskermis gaat door, er komt de kinderkermis. Het is vanaf nu bijna iedere week feest. Ja, inderdaad. De bedoeling is de gemiste kermissen in juni en mei, die worden langzaam allemaal ingehaald. Zover als dat mogelijk is en dat gaat ook wel gebeuren. Venray is inderdaad de grote kermis afgelast. Er komt een kleinere kinderkermis op het Gouden Leeuwplein in die week. En de bedoeling is inderdaad om aansluitend toch de hele maand augustus tot en met september en dan Wansum, oktober elke week wel hier iets te organiseren. Ja. En dat is dan misschien financieel gezien een doekje voor het bloeden voor jullie of is dat toch wel een goede zaak? Het is zeker een goede zaak. Het gaat natuurlijk nooit meer het seizoen redden. Ik heb 3 botsautobanen. Mag blij zijn als dit jaar elke week vanaf nu eentje zou kunnen draaien. Dus wat dat betreft missen we een hele hoop. Maar ja goed, het is eenmaal zo. Dus,